Sommerflex, het Sommerflex-platform. Ik ken ze al jaren, van in de begindagen. En van in het begin ben ik een coach geweest en heb ik heel veel expertsessies gedaan met hun, waarbij ik uitleg hoe LinkedIn in elkaar zit, hoe je kan schalen door je content, hoe je contentmachines kan bouwen, hoe je social media kan inzetten om je business te doen groeien. En tot op heden ben ik heel tevreden met de samenwerking. Ik verbaas me er ook altijd over dat ze zich zo kunnen vernieuwen. Nieuwe experten, nieuwe manieren hoe dat ze hun materiaal gaan presenteren. En wat ik heel leuk vind is als je die sessies zelf geeft en je zit erin, die zijn super interactief. Heel veel mensen stellen vragen, daar wordt ingegaan en het is precies alsof dat je echte experten, dat je bijna niet aangeraakt in het echte leven, dat je die letterlijk vragen kan stellen en die gaan het voor jou gaan oplossen. Sommerflex, absolute aanrader als je iets wilt bijleren over alles wat social media is en hoe dat je jezelf kan schalen aan de hand van tools, processen en social media.